goed. Nou, mooi dat we hier al hier binnen. Zo volle been. Ongelooflijk, wat leuk. Ik wil even wat vertellen waarom we hier binnen. Wij binnen Silke en ik. En jij natuurlijk al jaren. Het weer ongeveer 2 jaar lang, in 2021 weer het al, toen wij wat vragen kregen, dat hier over de botten stond, dat je net iedereen je bladje kon. En hier ik net komen kon. Hebben toen mee contact gehad bij van het dorpsbelang, maar de gemeente Ljouwert. En die kon op dat stuit nou net zo goed ons helpen. Als dorpsbelang en als dorp vinden we het heel belangrijk dat alle bijen mooi bladje kennen. En nou belangrijker dat je mooi koorbladje kennen. We zeggen dat er bijen letterlijk en figuurlijk aan de kant stonden. Daar wonden we wat ontwaan. Het jaar erop, in 2022, hebben wij, het jaar met de gemeente Ljouwert, een plan maken. We hebben toen alle jaar fondsen binnen instellingen die een heel groot hebben te verdelen. Die hebben wij een plan gestuurd. En dat is slagen. Want elk fonds die zei, ja, wij willen mooi doen. En zo konden wij 2 onpaste taststellen aanschaffen. Vorig jaar, dat hij een brief al aan jongen, binnen deze taststellen hier ik del zetten. En daarnaast had de gemeente Ljouwert ook nog de tagong aanpast. En hier, dit paard hier, ook nog online. En het resultaat? Nou, dat zeggen we hier masinaal. Naast mij staat Silke Pasma. Maar ik heb een groot applaus voor Silke. Ik zal Silke even een paar vragen stellen. Maar dan geven we eerst even de 3 kettingen even bij Silke omgaan. Hier moment. Even achter die snaren. Silke, waarom heb je hem toen in 2021 deze brief schreeuwen? Omdat ik nergens kon watchen hier in het dorp en ik net zo goed mijn vrienden kon afspreken. Want ik kon gewoon nergens watchen. En waarom vies je het zo belangrijk om hier met je aanbodje te kennen? Nou ja, je bent dan iets socialer en iedereen moet gewoon kennen watje. En dat is gewoon heel belangrijk. Zeker heel belangrijk. En ik zei kreeg al, er binnen 2 taststellen plaatst, trampoline en een onpaste nestkommel. Welke vies je het leukste? De nestkommel. En waarom is dat? Die keer lekker heeg. Nou, als het heel goed springt op de trampoline, dan kun je misschien ook wel heen, hè? Dat is weer. Silke, doe heeft ervaring om mooi een rolstoel introduceren te scheuren. Welk advies wil je u nog Jan, als dorpsbelang en als dorp? De paden wat breder maken en de tegels goed op zijn plek leggen, want sommige tegels zijn nou een beetje hobbeliger. En dat viel ik heel erg als ik in een rolstoel zit. Nou, dat zullen wij even mooi nemen, die adviezen. Dankjewel. Ik zal even deze 3 kettingen weer even omdraaien, want zodat hier deze jongens voorhoen mij ik goed verstaan kennen. Dankjewel Silke. Wij hebben een boert maken met een liedgedichtje. Het gedichtje is van Boukje Wietsma. Silke, mooi dijfvreetje bij wijze van opening dit boert even schentelitten. Draaien wij eens even om.
zal het even voorlezen. Er stiert: dit plak zullen we neer vergeten. Het bloed voor eeuwig opslaan in ons onthoud. Al worden wij nog zo oud, we zullen het altijd weten. Dus uit de bundel, ik ek voor die van Boukje Wietsma. Boatsje, dat ken ik hem nou nog even. Ben, ouders. We hebben hier 2 rolstoel, maar we hebben nog 1. Die horen die is een beetje behind, ik zou maar zeggen. Dan ken ik Ben even een oefening hoe dat is om in een rolstoel hier in een waterstuin te boatsen.